Er was eens. Op de kalender staat het jaar 1998. Pas op, deze verhaal gaat u misschien teleurstellen. Daarom ga ik u iets geven wat je heel goed kunt gebruiken tijdens de feestdagen. Ik heb het jaren geleden gekregen van een vriendin en nu ga ik het met veel plezier aan u geven. Er was eens. Op de kalender staat het jaar 1998 en wij gooiden het roer om. Op papier hadden we alles al uitgedacht. We wilden gasten laten genieten van op het water. Het was tijd om een passend schip te gaan zoeken voor ons verhaal. We vonden er een in Nederland. Het was een oud vrachtschip en al een tijdje uit de vaart genomen. Deze luxe motor was gebouwd in 1924 in Muntendam. Na veel opmeten en uitrekenen zagen we de mogelijkheden om dit schip een nieuw leven te gaan geven als hotelschip. We brachten ons schip naar de werf in Maasmechelen. Daar kreeg het eerst een volledig nieuw onderwaterschip. En dan duurde het nog een dik jaar voordat beetje bij beetje het vrachtruim omgetoverd werd in comfortabele kajuiten en leefruimte voor de gasten. Zo kreeg onze droom vorm. Sneller dan gedacht was het schip klaar. En op 9 juli 1999 werd ons schip gedoopt tot de Viervaargetijden. Kijk. Een nieuwe naam voor ons schip en een nieuwe job voor ons. Nu staat er 2023 op de kalender en 2024 staat al in de startblokken. Heb je goed geteld? Het is precies 100 jaar geleden dat ons schip te water gelaten is. En 25 jaar geleden stapten onze eerste gasten aan boord. Ondertussen zijn er ruim 3000 gasten gekomen, letterlijk van over de hele wereld, om België van op het water te zien. Ze ontdekten het comfort om met hun hotelschip iedere dag ergens anders aan te meren, met de bezienswaardigheden op wandelafstand, het lekker eten. Misschien hebben we ook u op die manier met de watermicroben besmet. Toch heeft ieder sprookje ook een einde. Per 1 juli 2024 stoppen wij met onze vaarvakanties. We koesteren de vele mooie belevenissen en de bijzondere verhalen. Bedankt om deel geweest te zijn van onze droom. Toch laten we u niet met lege handen achter. Hieronder vind je het recept van een erg feestelijk gerecht. Deze chocolade-ijstaart is het succesnummer bij onze gasten. Toch is er niks moeilijk of tijdrovend aan. Gaat je het proberen en hiermee een beetje de Viervaargetijden gevoel op tafel zetten? Oh ja, en wat gaat er nu gebeuren met dit YouTube-kanaal? Er gaan zeker nog video's bij komen. Mijn babymaatje Noti en ik, wij gaan overal door België zwerven. En misschien krijgen we ook kapitein Maurits van tijd tot tijd mee. Wat we onderweg gaan ontdekken en beleven, zal ik zeker met u delen. Dus houd je van onverwachte plekjes in België? Stay tuned en abonneer u. Geniet met volle teugen van de feestdagen. En vaar